Yo mensen van mijn kanaal, welkom terug bij een nieuwe video van Minecraft Survival met de gekke rode panda. Kijk deze man, hallo. En zoals jullie al een beetje zien, die fucking amazing wall is gewoon klaar. Ja oké, het ziet er niet echt amazing uit, maar ja, het gaat om het idee. En het is nog het begin hè, dus ik heb alles hier in een dorpje verlegd. Dus als het goed is komen er geen skeletten, spinnen of zombies spawnen meer binnen. Natuurlijk wel buiten, maar dat boeit me enigszins niet. Ja, de muur moet nog heel anders, eigenlijk wel veranderen. Maar tot nu toe is die wel oké tegen bescherming. Dus de muur ga ik volledig nog even niks aan doen. Zo. Dus ja, de volgende idee wat ik eigenlijk wel ga maken is hier een farmpje even koude lang verlengen. Maar voordat we de farmpjes eigenlijk gaan doen, dacht ik even van, ja, je hebt hier van die hele scheithuisjes ergens random op een plekje staan. En ja, daar zat ik dus over denken om gewoon een paar scheithuisjes weg te halen. Misschien een nieuw huisje neerbatsen of wat dan ook. Ja, kijk hier, dit huis. Ik zie nog een hele gat in. Nou, ik zie al overal nergens dat ik eigenlijk nog best wel wat moet laten licht geven, verlichten. Dus dan gaan we dat maar eerst eventjes doen. Oeh, fucking veel eten. En wat XP. Zo, paar kooltjes, fortuitjes, toortjes. Ik ga alle dieven zo hier in dieven dumpen. Hey, die hebben we nodig. Die daar, kistje, kan wel daarin, hoppatee. Nee, die heb ik dan wel weer nodig. Melon seeds, botten, buskruit, een pijltje. Die kan natuurlijk hierin. Zo, en gaan we. Zo, oh ja, ik heb ook nog een golden apple gevonden. Lekker dit. Ik weet alleen niet meer waar. Ergens in de mine dacht ik. Oh ja, wacht. Ik weet wel waar. Zeg maar hier onder het dorpje, er zit gewoon een zombie spawner. Die vond ik in één keer. En daar zat een golden apple in. En ik dacht, en dat is mooi meegenomen. Hey. Gratis golden apple. Zo, eventjes hier en daar een beetje alles nog extra verlichten. You never know. Maar ja, ik was dus een beetje van plan om deze hele dorpje echt helemaal te gaan veranderen. Gewoon betere of mooiere huisjes, tenminste hoe ik ze mooier kan bouwen dan. Van maken. Dus moeilijk wel lullen. Ja, echt wel. Dus ja, we gaan even zien en beleven hoe de fuck ik dat ga doen. Dat weet ik zelf ook niet eens. Want ik weet van mezelf dat ik ook niet echt geweldig kan bouwen, maar goed genoeg voor mezelf. En ik denk dat alle donkere plekjes nu wel best wel zijn licht gegeven. Pots. Oh ja, ik heb hier ook een trappetje, of een trappetje. Een brugje gemaakt. Ik denk, hey, die splijt, die is best wel epic, vind ik zelf. Dus ik maak gewoon een bruggetje langs, net langs mijn eigen huis hier. Ik denk dat het wel wat. En dan gewoon een ingangetje, gewoon een random ingang. Het is nog niet de officiële ingang, maar ja, goeie. Nou, die spin. Ja, die kan natuurlijk over de waders heen banjeren. Gaat uit, dank u. Maar ja, die kan gewoon nog over de muren banjeren, maar straks al niet meer. Jeez, wat is er ook met spinnen. Dus als het goed is, komen er nu helemaal geen mobs meer binnen. Hoop ik. Denk ik. Ja. Dus ja, het idee is gewoon eventjes om een paar huisjes weg te halen. Waar je gewoon echt niks aan hebt, zoals dit huis. Wat heeft men daar nou aan? Kijk, en met die blokjes kunnen we weer andere huisjes maken. En ja, en dan maken we gewoon een zombie, een villager spawner, zeg maar van. Want als het goed is kan dat ook op PlayStation, dacht ik. Dan je gewoon één grote hok maakt met koude veel deurtjes, gewoon kapot veel deuren, zoals dit. Maar dan een groot vierkant met heel veel deuren erin.
En dan gooi je daar, sluit je daar zeg maar twee villages op. En als het goed is, komen er dan meerdere villages. En des te meer villagers, is er ook weer kans dat er een Iron Golem spawnt. Dus dan is het helemaal mooi. Want dan heb ik gelijk een guard hier al in het dorpje. En dan kunnen die zombies en zo kennen helemaal geen ene aanval meer doen. Even dat weghalen. Zo. Dit naar binnen. Hoppa. Kijk, en dan was ik eigenlijk van plan om dan deze huis weg te halen en dan hier één grote farm te maken. Ik hoor wat. What the fuck is dat? Ik hoorde iets gaars. Raar geluidje. Maar maakt niet uit. Dus we gaan gewoon eventjes verder. Met huisjes slopen. Niet omdat het moet, maar omdat het kan, weet je wel. En ik hoop dat jullie het erg leuk vinden, want zo te zien aan de vorige video's vinden jullie Minecraft best wel een geslaagd spelletje, zelfs voor de PlayStation nog wel. Dus als jullie zo doorgaan met die weergavetjes en likejes en weet ik het allemaaltjes, dan komen die video's gewoon naar binnen. Ik vind het geweldig, ik vind het zelfs leuk om te maken, dus het spel is ook wel leuk, vind ik. En jullie waarschijnlijk ook, want anders hadden jullie nooit zoveel gekeken, weet je wel. Dus ik ga gewoon verder. We bekijken wel of het nog een hype is of niet. En als het goed is komen er toch meer mensen mij helpen of hero in dit wereldje joinen. Maar dat weten we nog niet zeker. Dus het gaat misschien nog gezelliger worden ook. Met iemand anders erbij. Waarschijnlijk wel een van de oude vriendengroepen die jullie al langer kennen. Maar goed. Dat maakt niet uit. Zo, dat ook weer naar de tyfus. En dat naar de tyfus. Hoppatee. Hoppatee. Platform kan ik dan ook gelijk meenemen. Maar ja, je moet die farm toch op een lager niveau maken. En dat was me in de laatste pikkie. Jeez, wat gaan die stenen dingen eigenlijk snel doorheen, joh. En het is gewoon een zandblokje. Come on. Het is een van de makkelijkste blokjes. Een van de makkelijkste blokjes. En die verneuk jij. Zo snel. Ik vraag me eigenlijk af hoe die villages glas hebben gemaakt. Nou, maar niet uit. Ja, hey. Nog even terug, hè. Ik zat gisteren gewoon eventjes hier al die muur aan het afmaken. En toen stond daar buiten de muur. Er staat nog 2-3 farmpjes of zo. En dan zat ook nog een villager en die was bezig met, hoe heet die, aardappelen. Met aardappels van planten. En als jij een villager in Minecraft hebt gevonden die aardappels plant, gewoon gelijk aan de planten is, waar jij recht voor staat, dan moet jij die aardappel kapot slaan en dan oppakken natuurlijk. En dan gooit die villager, gooit dat steeds op dezelfde plek, gooit hij weer een nieuwe aardappel. Jij kan hem weer kapot slaan. En zo gaat hij door. Dus eigenlijk is dat gewoon een glitch, dat je oneindig aardappels kan krijgen. Uit die villager. In plaats van dat die volledig gegroeid is, dat je er 3 of 4 uit kan krijgen. Is gewoon eentje enkel keer. En die villager die blijft hem gewoon neerzetten. Ik heb serieus volgens mij wel 5 of 10 minuten die aardappels weglopen hakken. En ik heb gewoon 2-3 stacks aan aardappels. Nou, die ene stack, die heb je net al gezien. Die ik uit de oven haalde. Nou, die andere stack die is al bijna, nou ja, die redelijk op. Dan heb ik er nog 47 over. En als het goed is leg je er nog een rauwe aardappels nog in mijn inventory. Of in mijn kistje. Zal ik de dirt ook even weghalen. Dus misschien is dat het idee. Als je 1 aardappel ziet en geen zin hebt om die aardappels te laten wachten totdat ze er volledig zijn gegroeid. Gewoon kapot slaan als een villager hem neerzet. Dat is wel een slim idee. Ik kon er ook pas gisteren achter natuurlijk. Even eten. Nam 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 nam. Zo. En jullie zijn aan het badderen en ik heb pijn. Nou, dit moet ik ook opvullen, maar dat doe ik straks wel. Of wanneer ik zin heb of wat dan ook. Zo, als het goed is dit gesmolten. Yes, dat is gesmolten.
Nice, dan kunnen wij een bucketje maken. Dan gaan wij die bucketje hier neerzetten. Oh, hebben we heel veel steentjes. Dat vind ik nou wel leuk. Kijk, hier heb je die andere stekkie. En daar heb je nog 12. En hier heb je nog stekkie. Oh, je krijgt echt hartstikke veel shit. Die hebben we niet nodig. Die ook niet. Aarde misschien wel. Draad niet. Die ook niet. Ja, wortels. Die moeten we hebben. En... Ah ja, why the fuck not? Aardappelen. Zo, en dan gaan we even dit farmpje afmaken. Of afmaken, maken zelfs. Ja, ja. Nou kijk, dit farmpje is redelijk oké. We hebben wel iets meer dirt nodig. Dus ik ga met mijn stomme kop uit en erin en eruit en erin en eruit mijn huis. Dus ik ga wel even terug naar mijn huisje. Die ik later dus ook nog ga uitbreiden, by the way. En dan gaan we ook eens even, wat wil ik ook weer doen? Oh ja, een schepje maken. Zo, gewoon kijken, gewoon die shit hier mee. Nee. Scheppie, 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 scheppie. Op twee scheppen. Dat is de enigste tool wat bijna niemand maakt. Scheppen en hoes. Nee, scheppen. Dat is echt zo. Nee, ik loop weer de verkeerde kant op. Ik moet die kant op. Maar wat ik van plan was met de muur is gewoon zeg maar een soort van kasteelmuur maken. Gewoon in elke hoek een groot torentje en ik flikker bijna de afgrond in. En dan gewoon de muren 3 breed te maken. Dat je er ook overheen kan lopen en zo. Of misschien wel 4, geen idee. Maar het idee wordt wel wat, hè. Dat ga ik jullie beloven. Het idee wordt heel erg mooi. Heel erg mooi. Zo niet, dan mogen jullie naar mijn huis toe komen en zeggen van het cadeau, het is niet mooi, geef maar 10 euro. Ik geef jou zo 10 euro. De eerste beste die in mijn huis kan vinden. Degene die ik dan niet ken, hè. Die mag zo zeggen van, Ricardo is niet mooi, geef maar 10 euro. Ik geef jou 10 euro. Sla nergens op, maar ik geef jou gewoon 10 euro. Ik weet. Gaat nergens op. Maar goed. Nou, wat we nu aan het doen zijn, gewoon een beetje dirt scheppen. Ik kan het farmpje wat vergroten. En dan is het mooi. Hoop ik. En dan natuurlijk moeten we ook een betere plek hebben voor de diertjes. Want ik had al ergens 2 varkens opgesloten. Er liepen 2 koeien, dacht ik al, in de muren, binnen de muren rond. Dus daar moeten we ook nog een huisje, weet ik het allemaal, voor batsen. Maar dat gaat wel lukken, dat gaat wel lukken. Pjoink, pjoink, pjoink. Hier kan ik een hole maken, ja toch? Yes, I can. Zo, die... Nee, niet die dirt. Al hebben we die dirt wel nodig, trouwens. Zo. Die pakken we erbij. Hoppatee. Nou, en dan... Waar was dat? Waar was dat soortje? Dus hier omhoog. Oh ja, achter mij. Of voor mijn huis, toch? Hier dan hier naartoe. Kijk. Hier was hem. Nou, dit is prima zo. Alleen wat ik toch wil veranderen is... Kutscherp aan de kanten. Hebben we alles groeit halen. Kijk, het water, prima. Maar ik wil het toch op een ander plekje hebben, het water. Want bij mijn idee gaat hij veel beter. Oh ja, graan hebben we natuurlijk ook nog in beschikking. Ook wel handig om te hebben. Eens even kijken. Heb ik toch die schep weer nodig? Nou, pakken we die emmer even, even weg. Pakken we die schep even. Scheppen we dit even af. En die en daar. Zo. Toch weer die emmer nodig. Ik weet echt niet wat de fuck ik allemaal doen hè? Maar zo, pakken we daar 1 water. Gooien we die daar. Pakken we 1 water. Gooien we die hier. Niet daar, hier. Hoppa, dan hebben we een water source. Nou, dat water kan eigenlijk wel dicht, zo. En hoppatee. Nou, hij is wel een mooie grote. Hey, weer een pickaxe nodig. Echt, hoor. Man, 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 man.
Waarom hebben ze er maar 9 gemaakt en niet meer? Maar goed. Nou, hou we hier. Hier pleuren we dan ook weer dirt in. Zo. Als het goed is dit een mooie middelkant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dus dan is dit de middelste. Als ik het goed heb. 3 en dan 3. Ja, nice. Dan gaan we hier al rechtdoor, rechtdoor, rechtdoor. Dat is de verkeerde. En tot en met hier. Zo. Ja, dat moet dan weer niet. Zo, dus hier in het midden komt dus het waterplasje. Wacht wat. Oh, ik doe maar 1 te veel. Kan natuurlijk ook, hè. Zo. En op het thee. Ja, we krijgen een heel groot farmpje. Als we hier al niet genoeg eten uit krijgen, dan weet ik het ook niet meer. Al heb ik al genoeg, maar hey, hoe meer, hoe beter, hè? Dat zeg je ook zelf over geld. Hoe meer geld je hebt, hoe beter. En eigenlijk, het geld is hier bijna hetzelfde als... Ja, bijna hetzelfde als eten. Je hebt het niet heel veel, maar toch heb je het echt fucking nodig. Zo, en goede lampjes over en ergens neerzetten. De farm ook nog goed is verlicht. Dus gaat die s'avonds ook ietsje sneller groeien. Want als je dat nog niet wist, in de avond groeien de planten ietsjes minder snel. En als je er tortjes omheen doet, fakkeltjes, weet ik veel hoe je het wil noemen, dan groeien ze ietsjes sneller. Hoppatee, die eruit en die. En die eruit. En die en die en die. Zo, bam. Hartstikke idee, ja, zo flats. Pakken we het schepje. Schippen al die poepsoort eruit. Zo. En dan gaan we eventjes water erin zetten. Nou, dat is zo gebeurd. Nou, niet wel. Hoppatee. Zet hem daar neer. En nog één keer lopen. Hoppatee. En bam. Pakken we die. Bam. Pakken we die. Bam. Pakken we die. En zo maar door. Oh, ik heb het even vergeten. Hoppa. Hoppatee. En bam. Dat was je water source voor je farmpie. Deze hoort hier niet. Zo. Nou, en de breedte wat die water geeft, zeg maar, is volgens mij 5 blokken. Iedereen denkt altijd 3 blokken, maar zelfs 4 blokken doet hij. En als het goed is ook 5. Dus als je een farm van 5 wil, kan je dat ook gewoon volgens mij doen. Ik weet niet zeker, want ik heb tot 4 altijd gedaan. Maar ik denk toch wel echt dat 5 ook wel gaat lukken, makkelijker. Dat ze 4 kan, ken de 5 ook. En 6 naast elkaar, dat weet ik niet. Zomaar dat je deze kant en die kant naast elkaar hebt, naast water. Volgens mij geeft dat dan weer geen water, zeg maar. Nou, dan gooien we de ene kant gooien we vol met aardappelen. Dus dan gooien we denk ik deze kant vol met aardappels. Moet je eens kijken, Jan. Ja, dat ook partij aardappeltjes komen, jongen. Woehoe. We hebben er al genoeg. Maar zoals ik al zei, des te meer, des te beter. Hoppatee. En vol, en vol, en vol. En hoppatee. En hoppatee. Ja, en mensen, hebben jullie ook gisteren de livestream gekeken van Destiny 2? Zijn jullie een beetje hyped ervoor? Laat maar de reacties achter. Ik zat er zo naar te kijken en eigenlijk ben ik een beetje gedisappointed. Want de game is eigenlijk hetzelfde als Destiny, Destiny 1 dus. Het is eigenlijk hetzelfde. Maar de wapens zijn weer anders, de graphics zijn weer anders, de gameplay is weer anders. Maar eigenlijk komt het allemaal weer op hetzelfde neer.
Het is eigenlijk nieuw mannetjes met andere wapens, andere gear en andere krachten. Het is eigenlijk hetzelfde als de Taken King. Want daar heb je de Stormcaller, heb je daar en de vuurhamer, zeg maar. Ik ben trouwens wortels aan het zoeken die ik niet kan vinden. Ja, dan heb je dus de vuurhamer voor. Wat had die andere ook weer? Oh ja, de Nightshalker of de Nightshade of weet ik veel, dat die pijlenboog kan afschieten of zo. Weet ik het. Van de Hunter trouwens. Ik ben, was daar nooit zo fan van de Hunter. Maar ja, ik heb volgens mij niet meer wortels. Dat is wel weer jammer. Dus ja, voor de rest is er niet echt heel veel veranderd, zover ik nog kan zien. En zover hun nog hebben laten zien trouwens. Want ze hebben nog niet echt heel veel laten zien. Nou, dat ook weer klaar. Even kijken. Ah, doe de deur open. Houd hem open. Weet je, ik had van die waders gepakt, hè. Van die houten kringen. Waar zijn die houten kringen? Houten kringen, houten kringen. Oh, die heb ik gewoon nog in mijn inventory. Oké. Okay. Waarschijnlijk moet ik er meer maken. Dus heb ik hier nog toevallig wat hout in zitten. Zo niet, dan moet ik hakken. En ik moet hakken. Ga ik eerst even pitten, dan krijg je zin om in de avond te hakken. Want ik kom al die kutspinnetjes en die kutzombies en weet ik het allemaal weer naar me toe, weet je. Daar hebben we helemaal geen trek aan. Helemaal geen trek aan. Of aan. Of aan. Of weet ik veel. Zo, die knaai die springt al gelijk zijn dood tegemoet. Of wat hij. Ja, dan moet ik een paar saplings hier fixen. Dan kan ik die bomen weer terugplanten. Want ik hak ze alleen maar om. En voor de rest doe ik er niks mee. Ach ja. Had het maar in bomen moeten worden. Of moeten wezen. Hé, hey, knaan. Knaan. Zo, acryl. En die, en die, en dat. Deze naar beneden, en die naar beneden. En die nog een keer. Zo. En zo. Ik denk dat ik gewoon die hekken van dit hout ga maken. Want volgens mij kan je geen hekken meer gebruiken. Als dat die geen kleur zijn. Of wat ik bedoel van als je met rode hout. Ja, deze houten hekken gaat gebruiken. Eikenhekken. Met rood hout maken. Volgens mij kan dat lang dan niet meer. Paddo's! Niemand heeft gezegd dat die paddo's zat. Heel lekker mee, nee, mee. Paddo's kun je ook trouwens planten. Moet je wel op een donker stukje doen dan. En als je vier paddenstoelen naast elkaar hebt staan en op een donker stuk. En je gooit er heel veel boommeel op. Dan wordt één grote paddo. Wordt het dan. Tenminste, volgens mij moet je daar al die paddenstoel hout voor hebben. Als ik het goed heb onthouden tenminste. Nou, eens even kijken hoeveel heb ik er. 46. Oh, dat zou wel genoeg wezen, denk ik. Lopen we even terug, dezelfde weg terug, zoals de Iro. Je weet maar nooit wat er op de grond is gevallen. Pak gelijk ook de saplings op die heel misschien op de grond zijn gevallen. Want ja, zonder bomen komen we ook niet ver. Kijken. Hier zit ook geen ene scheidzooi. Hey, misschien zitten daar wel nog wel wortels. Gewoon eens even koekloeren naar worteltjes, worteltjes, worteltjes. Nou ja, ik haal alles gewoon leeg. Kan je dit zo eten? Oh, wacht, ik krijg geen honger. Wat? Ja. Sinds wanneer gaan die varkens nog steeds achter bieten, wortels en aardappels aan? Wortels wist ik, maar bieten en aardappels wist ik niet dat die varkens erachter komen. Ik heb geen wortels, trouwens. Geen wortels zit hier. Dat is nou erg jammer. Eens
Dit ook even mee. Extra eten, zeg je nooit nee tegen. Zo. Even kijken. Gaan we teruglopen naar die normale ingang. Of normale. Zover het normaal is. Dit. Zo, gaan we eventjes hekjes maken. Hekjes. Natuurlijk heb je daar meer stukjes voor nodig. Zo, stukje zat. Oh ja, verrekt. Oh, hoe snel dit even maken? Wat een getik, jongens. Wat een getik heb ik op zo. Maar goed. Even kijken, helpen. Ik denk dat we met 63 wel een eindje weer komen. Waar was die farm? Oh ja, voor mijn huis. En wat ik dan eindelijk wel ga doen is gewoon zo hier langs. Misschien een beetje lelijk voor de muur. Maar dat maakt niet uit. Oké. Okay. Clean up wel. Maar eigenlijk hoeft het hier niet eens. Oh, ik ben mezelf gewoon veel meer werk aan het besteden hier ook. Ach ja. Zo. Is maar goed dat ik extra heb gemaakt. Hoppatee, hoppatee, hoppatee. Hatsje key D. En dan komt die ingang gewoon daar. Hoor. Gewoon hier. Hoor. Wat ik ook altijd doe, hè, is over die farm. Hier over het water. Zo'n lilypad zoiets mee te nemen. Dat is ook wel leuk. Kun je er ook gewoon overheen lopen. En het water stroomt gewoon nog verder. Anders heb ik het nog meer. En de ingang. Hoppa. Zo, dan vind ik het wel weer mooi geweest voor de farm. Hele inventory zit vol, zoals gewoon alles weer. Maar goed. Hey, een paard! Pardon. Fuck je vet. Maar goed, mensen. Dit is een hele korte aflevering waarschijnlijk. Ietsjes anders dan de eerste twee. Want die waren veel spectaculairder, leuker, weet ik het al wel. Maar goed. Ik heb ook best wel een kutdag gehad. Maar goed. Ja, mensen, bedankt voor het kijken. Laat een like achter. Reageren wat ik misschien nog meer kan bouwen. Ik weet wel een en ander wat ik kan bouwen. Maar laat reacties achter wat, wat voor ideeën je nog hebt om in de muren of buiten de muren. Of wat nog te verbeteren, weet ik het allemaal, om nog wat te doen. Dus ja, laat dat maar achter. Subscriben mag altijd, want dat is gratis. En dan zeg ik tegen jullie, bedankt voor het kijken. En later. Tot de volgende keer.